28 partijen in dit land, regerende politici doen arrogant, sluiten partijen uit op voorhand. Erdogan fanboys doen bij de hand en een beroepsaanstelster is al er aangebrand. Het is een teken aan de wand, what the fuck is er aan de hand? De Nederlandse politiek is zwaar ziek. 28 partijen is te veel, dat vraagt om kritiek. Het is toch niet te geloven dat meer dan twee partijen alleen bestaande zetel roven? Dit is een lelijk ding, iets waardoor ik uit mijn vel spring. Er is zelfs een afsplitsing van een afsplitsing als verkiesbare partij. Dat hoort niet in de maatschappij. No way, man. En ook die bitch is een Erdogan-fan. Gooi die mensen in een van en fucking deporteer ze voor het lands eer. En voor lands verraad, want het enige wat Sylvana en Denk echt willen is meer planken haat. Oh shit, for real? Ja, dat meen ik. Ik zie dwars door die motherfuckers heen. Voor Denk staat Erdogan op 1 en die bitch Sylvana was er alleen bij gehaald voor Surinaamse stemmen, zwa. En wat Denk wilt voor Nederland is de motherfucking Sharia. Is de motherfucking Sharia, ja. En wat ik verder zie, is dat Denk onze democratie wil vervangen door een dictatuur, G. Dat is wat ze echt willen. Deze marionetten die trillen naar de motherfucking grillen van fucking Erdogan. Ga geen zetels verspillen aan hun man, daar maken ze toch niks positiefs van. En wees niet zo Erdogan bang. Als politicus hier hoor je op te komen voor het Nederlandse belang. En heb je drang naar Turkse actie, dan ga je daar maar in een fractie. Motherfuckers. En hey Sylvana, klaag over Nederland bij een Qatarse tv-zender. Hey bitch van Waka, bitch je bent crazy. En qua fact-checking ben je lazy. Dat je niet inziet dat het daar veel slechter is gesteld met de mensenrechten dan hier is gewoon bizar. En dan Nederland racistischer noemen dan Qatar, bitch je bent in de war. En liet zo'n beetje ook, volgens mij zit je zwaar aan de coke. Daar, ik zei het, en jij verdient verder niks en vieze aandacht, slet. En je partij is een cabaret, gelukkig is je naam al besmet. Als je niet eens serieus je partijnaam kiest, dan hoop ik dat je die rechtszaak verliest, jij politieke kneus. En yo, Henk Krol van 50PLUS heeft het hoog in zijn bol, maar is maar een troll. Die man heeft geen fatsoen en hij betaalde zijn ex-medewerkers expres geen pensioen. Henk Krol is een gevaar voor iedereen onder de 65 jaar. Hij blijft maar liegen dat 65PLUS'ers steeds armer worden, dat is gelogen, maar hij blijft maar bedriegen. Oude mensen hebben steeds meer geld dan zelfs door onderzoeksbureaus vastgesteld. En de jongste generaties hebben steeds minder geld en steeds meer locaties. Maar volgens Henk is dat niet waar. Gast, je maakt me moe. Jouw beweringen zijn bewezen untrue. Dus fuck jou en je hele crew. Weet je, 50PLUS is een fucking circus geleid door iemand die zo gek is als een Rus. En Jesse Klaver, of moet ik zeggen Jasser Verras. Weet je, die grapjas ben ik ook zat. Arrogante motherfucker die zichzelf overschat. En weet je, voor real killer, hij noemt zichzelf de Nederlandse Obama. Noem het maar drama. Maar alleen daarom verdient deze gast geen stemmen, niet eens van zijn mama. En dan Rutte, de weglachpremier, zit maar te kutten. Fuck, de VVD verbrandt hun hutten. De VVD is er alleen voor de rijken en de rest mag van hun bezwijken. Ze komen geen enkele verkiezingsbeloftes na. En dat beschouwen zij als normale praktijken. En Rutte zit alleen naar Brussel te kijken. Hij is een bange man die niks geeft om Nederlandse belangen. Hij geeft alleen om hoeveel centen hij zelf kan vangen. Dus Rutte, rot op met je VVD-EU-slangen. En de PvdA, die klootzakken, ja, die hebben dit alles mogelijk gemaakt. Dus is het goed dat ze worden afgekraakt. En dat was het. Ik moest dit rappen, want deze partijen zijn gewoon rampzalig voor Nederland. En oh ja, fok stemwijzer.nl. Ze krijgen 4,2 miljoen subsidie, 4,2 miljoen euro, ja, gratis van de staat. En nog geven ze je online stemgegevens door aan Google voor nog meer geld. Dat is inhalig en schandalig. En waar je op gaat stemmen moet je zelf weten. Maar stem niet op partijen die doen aan landsverraad of al door liegen. Is wat ik je met deze track wil meegeven. Want dan geef je macht aan mensen die dat totaal niet verdienen.